Wat een willen had die twee. Draven, springen, poepen, pisje. Ik wil nog wel een puppy hebben. Letter op de fiets naar school. Bolle mij voor onderwijs. Voor de inches in de vijver. Nooit vergeten 2 keer daags. Als Leslie en vrouwtje uitlezen binnen, is de Frieske les haast voorbij. Dan get juf Sietske weer oer op de viertaal in de klasse, het Hollands. En dan mogen Leslie en vrouwtje nu de geschiedenisboeken inleveren. Nevens de wet moeten leerlingen van een basisschool in Friesland minimaal een uren in de week een Frieske les krijgen. Dat gebeurt ook op de 15 scholen van onderwijskoepel Nijengaast in de Zuidwesthoeken, maar dat is nevens de directie te min. Puur in de lessen, dan weet men de les in het algemeen voor goed aan. Maar bij kom ik op school met verhalen en dat moet ik 4 taalwijzen kennen. En dan moet ze even een briefje of een mededeling op het bord zetten kennen en dat moet ik Fries wijzen maaien. Of een briefje naar de ouders. En dat gebeurt erin? Dat gebeurt volle minder als dat kennen zo. En daarom moeten de docenten, die in het verliezen het voeg voor het vak Friesk hellen op een nieuwe test doen. Een goed voorbeeld voor orenskwalen, vindt de provincie. De eerste resultaten binnen bekend. 9 van de 17 kandidaten binnen net slagen. Op het eer een min resultaat, maar voor het onderwijs geen probleem, zei schoolleider Stapensia. Ik vind Fries wichtig, maar ik heb hier een aantal mensen die dat hartstikke best kennen. Een maatje daar gebruik van en ik heb ook een aantal mensen hier op school werken die dat gewoon best wel heel erg lastig en dreig vinden. Maar die ben misschien goed in gymnastiek of in handvaardigheid. Leert die mensen het waanwet zo goed in binnen. En daarom binnen de docenten net lieke enthousiast over de saneerde instaptoets. Kandidaten die zakken binnen, moeten verplicht op cursus om het Friesk bij te spiekeren. Juf Sietske had de test wel hellen, Friesk is de taal van haar het. Toch zocht ze ook de voordelen van het Hollands. De woordenschat hier op het Frieske platteland, wat Nederlands betreft, rint achter bij de rest van Nederland. Dus daar moeten wij ook een soort tijd in steken. En dat vinden wij ook heel erg wichtig, of oesa wichtig. Want ben je moet verder als Friesland kennen.